Jamie Dubois, de Boer zeggen ze in Brescies. Ja. Je begint vis te verkopen via internet. Hoe kom je in godsnaam op het idee? Nou, dat is eigenlijk vrij simpel. Buiten Zeeland is het best wel lastig om aan verse vis te geraken. En vooral ook met een mooie prijs eraan, want het is vrij duur, diep in Holland. En ja goed, dus ik heb zitten denken van kijk, mijn vader is vishandelaar, al 50 jaar en ik ben er zelf in opgegroeid. Dus ik was aan het denken van hoe kan ik nou zorgen dat vis uit Brescies overal toegankelijk is in Nederland. Ondernemer van Brescies die het gat in de markt ontdekt heeft? Ja, waarschijnlijk wel. Ik bedoel, voor de oudere generatie misschien nog niet zo direct, maar vooral voor de nieuwe generatie die ook van vis houdt. Die tegenwoordig werkt, man en vrouw. En die hebben meestal niet tijd om naar de markt te gaan of naar de viswinkel. Dus kunnen ze het online bestellen en bij hun thuis bezorgen, op hun werk. 's Avonds laten bezorgen op PostNL of bij een postkantoor laten bezorgen en dan kunnen ze het 's avonds ophalen. Dat vis en dat via de post, dat is toch niet vers? Nou, we hebben dagelijks aanvoer van verse vis. En we verpakken het zodanig dat het goed gewaarborgd blijft, de kwaliteit. Het verse woord, zeg maar. Hoe doe je dat dan? Nou, we verpakken het vacuüm. Tenminste, eerst kan de klant online bestellen. Ze kunnen een schoonmaakwijze kiezen hoe ze het liefst thuis willen ontvangen. Zodat ze er zo vrij weinig werk aan hebben. Zoals bijvoorbeeld dat het vel eraf moet of de kop moet er verwijderd van worden. En dat doen wij dan. Daarna wordt het vacuüm verpakt, zodat het lucht en bacteriën niet meer in de vis zitten. En zo vers bij de klant aankomen en gelijk eventueel kunnen consumeren of invriezen. Min 20 graden en dan verpakt en dan gaat het naar het postkantoor, komt het de andere dag aan en wat is de temperatuur dan? Ja, bij de dag van aankomst zit het circa 4 graden boven nul. En dat mag ook van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit? Ja, nou, de koelkasttemperatuur is bij de gemiddelde consumenten rond de 7 graden. Nou, bij ons is het bij aankomst circa 4 graden, dus dat is ruim voldoende. Ik heb begrepen dat je nu een jaartje bezig bent, dat je ook al succes hebt gehad. Waar is de vis al naartoe gegaan? Nou, naar de verschillende provincies. Dan spreek ik over Friesland, Groningen, Noord-Brabant, Noord-Holland. Ja, voor overal in Nederland om het zo te zeggen. En altijd op tijd? Altijd op tijd. Behalve die ene keer? Behalve die ene keer met de kerstdagen. Jamie, verzend je elke hoeveelheid en hoe zit het met de verzendkosten eigenlijk? Nou, we hebben geen minimale afname. Je kan eigenlijk gewoon van 2 visjes eigenlijk al bestellen. Het is niet slim, want de verzendkosten tot 10 kilo zijn €6,75 en tussen de 10 en de 30 kilo wordt het €12,40. Dus onze vis is zodanig vers. Neem gerust iets meer en vries het in, kan geen enkel kwaad.